Feest in het gouvernement. De Limburgse jagers trapten vandaag hun jubileumjaar af. Het is vrijdag 27 februari en dit is het Ali Nieuws. Goedenavond, u kent ze wellicht wel en anders heeft u er zeker ooit een keertje van gehoord. Het fanfarekorps der Limburgse Jagers, als onderdeel van het regiment Limburgse Jagers. Dit jaar een feestjaar, het korps bestaat namelijk 75 jaar. In het gouvernement in Maastricht werd vandaag de officiële aftrap gegeven van dat jubileumjaar. En daar is ook verslaggever Maurice Jesse. Ja, Maurice, hoe is dat muzikale Limburgse legerkorps ooit eigenlijk ontstaan? In februari 1951 toen meldden zich zo'n 600 dienstplichtigen in Venlo. Daarvan hadden zich zo'n 35 opgegeven om muzikant te worden in het nog op te richten korps. Die kregen hun militaire uitrusting en vertrokken toen meteen naar Roermond. Om daar 6 weken lang aan één stuk door te oefenen. En na die 6 weken mochten ze op het Münsterplein een tap toe lopen en spelen. Ja, dat was eigenlijk meteen een heel groot succes. Voor het publiek wat kon kijken en ook voor de muzikanten zelf. Het is leuk als je die mannen hier spreekt en dan zeggen ze ook meteen erbij als ze hun naam zeggen. Ik ben van lichting 66-1 of bijvoorbeeld ik ben van lichting 73-5. Want ja, ze hebben allemaal in dat fantastische mooie muziekkorps gezeten. En daar zijn ze vooral heel erg trots op, vooral hoe ze daar vaak ingekomen zijn. Ik moest op een gegeven moment als dienstplichtige jong moest ik bij de kapitein komen en daar stelde mij 3 vragen. Hij zei, Van Sloen, jij bent een Limburger, hè? Ja, kapitein. Van Sloen, jij bent dienstplichtig soldaat bij het regiment Limburgse Jagers. Ja, kapitein. Van Sloen, laatste vraag. Jij bent een goede muzikant, hè? Nee, kapitein, zou ik tegen hem. Dus dat maakt dat je wegkomt, gaan we muziek maken. Ja. Want als je dus terug gaat kijken naar wie het is begonnen in begin 50er jaren en de geestige geschiedenis nou, dan zie je op een gegeven moment, nou in 67 wordt het dienstplichtig korps al opgeheven in verband met bezuinigingen, maar met name in de begin 90er jaren, toen werd de dienstplicht afgeschaft en toen was er natuurlijk de vraag, wat nu? Maar in de tussentijd, vanaf die 60er jaren tot aan begin 90er jaren, heeft er altijd nog een korps bestaan. En dat bestond toen uit vrijwillige, dienstplichtige militairen die ergens muzikant waren. Maar die kozen dan ook bij dat muziekkorps. En die hadden dan, neven hun militaire dienstplicht, hadden die dan ook de vrijwillige opdracht gepakt om muzikant te zijn in het korps. Dat was het unieks toen door die tijd, hè? Ja, en eigenlijk is dat nu nog steeds zo. Want dit korps, en ook toen in die tijd, het was eigenlijk een, ja, noem maar een beetje elitekorps. Want ja, god, dus als ze maar geselecteerd werden om bij dat muziekkorps te mogen spelen, ja, dan had ze toch een hele andere diensttijd. En andere jongens, die moesten dus met een zware mitrailleur door het zand kroepen. En toen zat het bestuur lekker te repeteren, wie zo spreken. Dus dat was toch wel een heel ander leven. En ja, dat was toch zeer eervol eigenlijk. En daarbij komt ook de selectie van de muzikanten. Dat waren hoofdzakelijk muzikanten uit Limburg, omdat we uiteraard, we hebben in Limburg hier een schat aan muziekkorpsen en geweldige talenten. Dus het was natuurlijk vrij logisch dat eigenlijk van de meeste muzikanten, dat waren eigenlijk allemaal Limburgers. Wie bijzonder worden tot ze bij het fanfareorkest de Limburgse Jagers mocht zien? Nou, ik had eigenlijk geen zin om de dienst te gaan. En toen zei de directeur of de dirigent van Limburg, van de kapel, geef te gaan bij het muziekkorps. Ja, dan hebben we een test moeten doen. En uit die test zijn er een x-aantal, en dat geluk heb ik gehad. Ik ben dolsblij dat ik niet door dat zandje hoefde te kropen de hele dag. Heerlijk wordt dat.
het wordt toch wel heel erg uniek. Dat wordt helemaal, want we zijn bijna alle kazernes in Nederland af geweest. In Duitsland, in Frankrijk. Ja, we houden eigenlijk, als je dat ging kijken, houden we een leuzenleven. Mooi. Particuliere bus, niet achter op zo'n open wagen. Ja, dat wordt geweldig. Komen ze ergens op een kazerne, dan hoorden ze niet te eten bij de manschappen, maar dan gingen ze in de officiers met me eten. En dan kon ze wel eens een pilsje drinken, dat wat niet mocht natuurlijk. Ja, Maurice, 75 jaar een hele tijd, maar bestaat de fanfare nog wel in zijn oorspronkelijke vorm? Nee, in 1995 toen werd de dienstplicht afgeschaft. Toen kwam het beroepsleger. Ja, en toen was eigenlijk ook de aanwas van jonge dienstplichtige muzikanten. Die hield toen eigenlijk op. Maar ze waren wel heel erg slim. Ze wisten eigenlijk dat dit iets unieks was. En dat dat toch op een of andere manier bewaard moest worden. Vandaar ook dat ze toen eigenlijk een soort reunieorkest zijn begonnen. Ja, en dat loopt nog steeds. Want zij trekken echt nog veel volle zalen. Het zijn allemaal muzikanten die ooit gediend hebben als muzikant in dat korps. Ja, en nu geven ze nog altijd concerten. En dit jaar, in dit jubileumjaar, hebben ze in totaal 8 concerten eigenlijk door de hele provincie. En ook op de kazerne in Oorschot. Want die verbondenheid met het leger, die is er nog steeds. Ja, en dat is natuurlijk ontzettend leuk voor die mannen. Vandaag zijn ze hier begonnen aan het jubileumjaar met zojuist eigenlijk een fantastisch concert dat ze hier in het gouvernement hebben gegeven. Maurice, dankjewel. Het muziekkorps van de Limburgse Jagers bestaat dit jaar 75 jaar en viert het met een reeks concerten door de hele provincie. De aftrap van het jubileumjaar werd vorige week vrijdag gegeven in het gouvernement in Limburg. In het bijzijn van de beschermheer van de Limburgse Jagers, oud-gouverneur Theo Bovis, en de huidige gouverneur van Limburg Emiel Roemer. De laatste had nog een verrassing in huis. Tijdens het concert nam hij zelf plaats op de bok om het orkest te dirigeren. Ja, 74 jaar, maar ik sta niet bij een paar jeugdige gasten jubileum. Gouverneur, en wie vult het? Ja, dat voelt geweldig. Ja, dit is wel een orkest om gruwelijk trots op te zijn. Het orkest van de Limburgse Jagers is Limburg en Limburg is het orkest van de Limburgse Jagers. Dus ik ben ongelooflijk groot erop dat zij een start van het jubileumjaar hier in het gouvernement wilden doen. Ja, wat me bijzonder is opgevallen, dat ze al hebben gezorgd dat je een nieuwe hobby erbij kreeg. Gaat je dat veel doen in de vrije tijd? Ja, je weet het maar nooit. Ik ga er eens over nadenken. Ja, dat lijkt me leuk aan, wens niet mag. Ik vind het geweldig. Ik zou het echt geweldig vinden als we weer een extra dirigent erbij zouden hebben. Misschien heeft er interesse, misschien kunnen we achter een slagwerk, dat zullen we ook nog kennen. Dat weet ik niet zeker. Echt een geweldig idee. Maar ik denk dat na vandaag dat ze het haast te druk gaan krijgen. Als ze horen hoe mooi het is en zeker in het jubileumjaar. Ik ondersteun dat dat alle burgemeesters het best moeten doen om zo te nodigen. In 1951 werd het regiment Limburgse Jagers geformeerd en al snel werden er ook een muziekafdeling aan toegevoegd. Dankzij ontelbare optredens van het orkest werden de Limburgse Jagersmars, het eigen stuk van het regiment, een bekend stuk. En die mars is dan ook bij elk optreden te horen. Echter toen de dienstplicht werd opgeheven, dreigde het orkest te verdwijnen. Daarom werd het Reunieorkest Limburgse Jagers opgericht. En dat is het orkest dat op de dag van vandaag nog altijd bestaat.
En sinds 2005 staat het orkest onder leiding van dirigent Jos Stoffels. Het orkest bestaat nog altijd uit 46 muzikanten, maar is altijd nog op zoek naar nieuwe leden, omdat ook bij dit orkest de vergrijzing al heeft toegeslagen. We gaan eigenlijk door heel Limburg gaan we concerten verzorgen. Dus we gaan naar Noord-Limburg, we gaan naar Midden-Limburg en ook Zuid-Limburg. Dus we willen eigenlijk, ja, laten we zo zeggen, ten dienste staan van de hele Limburgse bevolking. Daarneven, die ik heb aangegeven tijdens mijn toespraak, we hebben een enorme goede binding met Defensie. Met name het 42e Panzerinfanteriebataljon. En we zijn dus ook regelmatig aanwezig in Oorschot met allerlei verplichtingen vanuit Defensie gezien. En die relatie is ook hartstikke mooi. Evenals de relatie met het gouvernement, dus provincie Limburg. We zijn hier altijd enorm gastvrij. De gouverneur komt ons concert luisteren. Als er nodig is voor een advies of iets dergelijks, ik hoef maar aan te bellen en ik ben hier welkom. Rij je te meer om het orkest van de Limburgse Jagers te bezoeken. Op 19 april in Blerik of tijdens het Moederdagconcert in Tegelen op zondag 10 mei. In het najaar zijn er nog optredens van het Reunieorkest in Stein-Elslo, in Heidse en in Deteren. Gefeliciteerd Limburg in Postbus 31. Dit is L1. Ja, natuurlijk, want we gaan ook af en toe even bellen met iemand om een felicitatie over te brengen. Zo is het Reunieorkest Limburgse Jagers. 75 jaar, dat is een groot jubilee. En om al die leden nu en voor hen te gaan bellen, dat is misschien het vuil van het gooien. Maar bescherm hier is Theo Bovens. En misschien is het makkelijker dat ik gewoon u de felicitaties dan overbreng. En dat Geert ze dan vervolgens weer overbrengt aan de rest. Ja, dat zou we kunnen doen. Maar verwachten we nu dat die al die leuk kan bellen. Of dat we dat ook goed via de radio doen. Ja, dat kunnen we op deze manier doen. Je komt ze zeker een aantal keren tegen per jaar. Dus nee, dat ga ik zeker overbrengen. Ja. En bedankt alvast voor de felicitaties. Ja, zeker. Want het is een bijzonder jaar, hè? Ja, het is een bijzonder jaar. Het Reunieorkest zit eigenlijk in de traditie van de fanfarekorpsen van de Limburgse Jagers. En die zijn opgericht in 1951. En dat is dus 74 jaar geleden. En nu is dat dus een Reunieorkest en dat brengt fantastische muziek door de hele provincie. En het jubileumjaar dat hebben we voor afgelopen vrijdag afgetrapt in het gouvernement. Het orkest gaat het ganse jaar door een aantal programma's brengen die natuurlijk ook vol met de traditie staan en muzikaliteit. En dat wordt een fantastisch jaar, denk ik. Ja, want je was er vrijdag bij. Wie was het? Ja. Het was, ik moet zeggen, het was sowieso heel feestelijk. Maar het was ook een hele eer, vind ik, voor het korps dat wordt ontvangen door de gouverneur. Die zelf ook nog even op de bok mocht staan en de regeerstekst in zijn hand mocht nemen. Er wordt een veendel gepresenteerd, er wordt het logo gepresenteerd. En dat was eigenlijk een hele eervolle en fijne bijeenkomst. En dat is zeker zeer succesvol. Ja, want wie belangrijk is het dat zo'n orkest er is en dat die misschien ook wel cultuurhistorische waarde wordt behouden? Ja, dat zien we eigenlijk. Er is natuurlijk een band met het regiment van Limburgse Jagers en dat heeft een band met de provincie Limburg. Die overigens als regiment, alhoewel neem je in Limburg in een kazerne zitten, want ze zaten vroeger van Venlo en Armunt en daarna in Weert, maar zitten inmiddels in Oorschot in Brabant. En dan is het toch fijn als er op verschillende manieren contact is tussen regiment en provincie. En dat speelt eigenlijk het Reunieorkest een grote rol in. Omdat dat voor een goed deel nog altijd muzici zien die of vroeger of als vrijwilliger of als dienstplichtige bij het fanfareorkest Limburgse Jagers hebben gespeeld. En dat eigenlijk die traditie voortzetten. En dat doen ze zien nog gekleed in de uniformen. Ze doen met aan beëdigingen, aan ceremonies van het regiment. Hoewel de gemiddelde leeftijd van de muzikanten al over de 70 is, zal ze dat niet merken aan de muziek die ze spelen, want dat speelt dat dan nog goed vanaf. Dat is heel goed om te horen. En ik kon er gemakshalve vanuit dat vrijdag dan nog de Limburgse Jagersmars heeft geklonken? Zeker zelfs 2 keer. Eén keer goed met de eigen dirigent en één keer met de gouverneur als dirigent. En de Jagersmars, die is in deze provincie natuurlijk uitermate bekend. Heel veel fanfares en harmonieën spelen die ook.
En ja, als dan het stukje tekst gezongen wordt van we zien de band van het regiment. En als het spelen voor koning en vaderland, dan is het heel veel lui. Ik zou bijna zeggen, daar zelfs van geraken weer of geëmotioneerd raken. En het laatste stuk van de muziek, Rol over de witte Zuidergoed, en dan wordt geschreven met de Zuiderorkest gespeeld. Dus het is ik zou zeggen, het is niet het Limburgs volkslied, maar in de categorie van Limburgse volkslied zit het er wel op plaats 2. Oké, kijk. En toch heel even benieuwd, hè? Ja. Wie klonk nu beter, de eerste keer of de tweede keer met de gouverneur? Ja, dat is een goede vraag. Het klinkt eigenlijk het klinkt altijd anders. En dat kun je niet zeggen wat beter is of niet beter is. Ik vond de gouverneur het prima doen. Dus Het heeft dus 2 keer geklonken. Laten we dat dan nu de 3e keer van maken. Dat is ja. Bij deze nogmaals de felicitaties. 75 jaar Reunieorkest Limburgse Jagers. En de groete Perficia. En ja, Geer zag het al. Het komt dan juist na het Limburgs volkslied. Nou, dan laten we hem nu nog een keer klinken. Goed zo, dankjewel. De Limburgse Jagers met de Limburgse Jagersmars. Het 75-jarig jubilee van het Reunieorkest Limburgse Jagers. Ze worden een heel schoon jaar. En natuurlijk mocht dat niet ontbreken. Hij op L1 in de postbus. Snel weer met de felicitaties die zien.